Nou, verschrikkelijk, ja, nog steeds. Ik bedoel, het is niet Ierlien, maar het is krek de dijk van Juster. 6 oktober 2023, de dag dat de aanslag van Hamas plakvoen op het muziekfestival in Israël. Het markeerde de start van de oorlog tussen datzelfde land en Hamas. Iets wat ook hier in de regio nog altijd impact had. Nou, die oorlog die moet eigenlijk net plaatsvinden. Eigenlijk moeten de mensen in vrede samenleven, naast elkaar. Dat is eigenlijk mijn idee. Er moeten 2 staten komen, Israël en Palestina. En die moeten naast elkaar moeten die vreedzaam samenwezen. Je moet gewoon het verstaan broeken en praten. En net beginnen te zitten en te doen. Op Geert Benedictus maakte het zelfs zoveel indruk dat hij het als een van de redenen zag om een boek te schrijven over dit onderwerp. Of voelt u een weerstand tegen het volk Israël? Het narratief wat bij mensen leeft, dat is heel vanuit een bepaalde richting. Du hast mensen die staan volledig achter Israël. Du hast mensen die staan volledig zien Israël. En ik dacht, hoe zit het nou precies? Ik ben christen, ik leef in Gods woord. Maar ik dacht, als ik mensen bereiken wil, dan moet ik misschien de Bijbel even aan de kant lezen. Ik ben wat ik ben, maar ik heb geprobeerd zo objectief mogelijk te schrijven. Beide kampen kennen dit boek lezen, als het ware. Dat hoop ik al, ja. Dus ervaarst u Israël als een wonder, als ervaarst u Israël als weerstand? Nou, maar die vraag eindigt het boek.